Welkom bij Digitale Duurzaamheid van de Nieuwe Wereld. Een serie waarin we stilstaan bij de vraag naar de leefbaarheid en volhoudbaarheid van ons digitale universum. In deze aflevering willen we ingaan op de energietransitie en de vraag wat digitalisering in dat kader betekent. En dat doen we weer met een tafel van deskundigen. Hier rechts van mij Ben Voorhorst, operationeel directeur van hoogspanningsnet. Beheerder, ja, ik zeg het goed. Tennet. Links van mij Maarten Bakker, consultant bij consultancybureau InOP. En via de digitale verbinding Mark van Stiphout, topambtenaar bij de Europese Commissie op het onderdeel innovatie in de energiesector. Ja, hoogspanning netbeheerder. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Wat doen jullie? Wat wij doen is nou zorgen dat elektriciteit getransporteerd wordt in Nederland. Het werkt, want het licht werkt hier. Dus dat is altijd makkelijk controleren of ze in de controle room in Arnhem de zaak onder controle hebben. Wij beheren de fysieke infrastructuur. Dus alles in principe wat je boven de grond ziet staan in Nederland en een groot deel van Duitsland. Dat zijn de fysieke assets die wij beheren, bouwen en uitbreiden. Ook kabels onder zee om verbindingen tussen de landen te brengen. En daarnaast zijn we wat we noemen systeembeheerder. En dat betekent dat wij zorgen dat het systeem goed functioneert. Elektriciteit kun je immers niet opslaan in het net. En dat betekent dat je dat moet aansturen. En die aansturing zorgen wij ook voor. Daar gebruiken we allerlei marktpartijen voor die elektriciteit produceren en de consument die het verbruikt. Ja, dus even voor mijn beeld, zoals Essent of Nuon, maken gebruik eigenlijk van jullie infrastructuur. Inderdaad, maar die zit aan twee kanten. Die produceren elektriciteit, maar die verkopen het ook aan de klanten en de consumenten en de bedrijven. Dat zijn de gebruikers. Jullie beheren dat net. Ja, en dat doen jullie in Nederland en in delen van Duitsland. Ja, dat klopt. En je zegt al van ja, je kunt dat niet opslaan. Dus wat is jullie taak daarin? Nou, dat betekent dat je dus moet zorgen dat vraag en aanbod gebalanceerd wordt. Dus dat is continu ook inregelen? Dat is continu regelen. En dat betekent elke 4 seconden meten wij of het systeem in Nederland in balans is. En ook in Duitsland. En is het niet in balans, dan vragen we op dat moment als er een tekort is om centraal iets meer te produceren. En als het te veel is om iets minder te doen. Nou, dat klinkt bijna alsof je met één grote machine te maken hebt. Dat jullie het brein in vormen. Nou, dat valt op zich mee. Elektriciteitsnet is een groot systeem. En waarschijnlijk het grootste door mensen gemaakte machine die functioneert. Want het systeem in Nederland is gekoppeld aan de Europese. Dus wij zijn gekoppeld aan het systeem tot en met in Griekenland. En van Polen tot en met Portugal. Dat is één grote machine in dat opzicht om te laten draaien. Maar wat wij daarin doen, is dat iedereen in een decentrale setting kijkt van wat gebeurt er op de grens? Wat was er afgesproken wat daar gebeurt? En als daar verschil in is, dan ben je op dat moment als land niet in balans. Ja. En dan als landelijke netbeheerder zorgen wij dat we op dat moment dan bijsturen. Ja, dus dan vragen wij aan partijen om meer of minder te doen om te zorgen dat we in balans komen. Want als die in balans is, wat gebeurt er dan? Nou, dan heb je de 50 hertz. Want bij ons kun je precies zien of alles in balans is door de frequentie te meten op het elektriciteitsnet. En als dat 50 hertz zit, dan zijn wij precies goed. En soms zit er iets boven, soms iets beneden en daarmee die frequentie, dat is eigenlijk een deel van dat het sturingsmechanisme. Is onze heartbeat. En als het te verder onder, dan klap je eruit. Als het te ver onder is, dan klapt het in elkaar en dan schakelt het zichzelf uit ter bescherming van dat zaken stuk gaan. Aha. En bij te veel trouwens ook, als je te veel productie hebt. Nou, ja, en ja. Dat zijn vraagstukken waar we tegenwoordig door meer zon en wind op het interessante vraagstuk. Ja, precies. Ja, daar gaan we natuurlijk uitvoerig over hebben, maar dat is denk ik voor ons als beeld wel heel belangrijk. Je ziet natuurlijk al dat uitwisseling van data of informatie natuurlijk van levensbelang is voor jullie. Ja. En dat heeft zich ongetwijfeld de afgelopen decennia ook steeds verder ontwikkeld. Daar gaan we het ook over hebben. Maarten, jij bent werkzaam ook op dit terrein. De energietransitie brengt allerlei nieuwe vraagstukken met zich mee. Zou jij eens een voorbeeld kunnen geven van, laten we zeggen, nieuwe thema's die op ons afkomen? En waar we echt ook op moeten inspelen, willen die fout gaan. Ja, nou ja, dus Ben refereerde er net denk ik al aan. Hè? Dus er komt steeds meer zonne-energie, windenergie.
dat is een stuk moeilijker te balanceren, denk ik, voor jullie. Hè? Als de zon hard schijnt en het waait, dan wordt het al snel ingewikkeld. Ja, gewoon consumenten die panelen op hun dak hebben. Ja, precies. Ja, bijvoorbeeld. En dat groeit hard. Dus aan de andere kant heb je natuurlijk wel weer... Hè, dus je kunt elektriciteit dan niet opslaan op het net, zoals Ben net zei. Maar je kunt het bijvoorbeeld wel opslaan in batterijen. En die batterijen die rijden steeds meer in de rondte. En dat gaat ook een stuk harder. Ja. Dus hoe kun je die batterijen nou in die grote machine laten meewerken? Nou, dat betekent volgens mij dat je afspraken moet hebben over hoe data over die auto's wordt uitgewisseld binnen dat net. En dat moet je op één manier doen. Hè? Want als je dat allemaal weer op aparte manieren gaat doen, dan is dat ook weer niet te regelen met elkaar. Dus dat betekent dat je die auto's moeten zich kunnen identificeren. Personen moeten zich kunnen identificeren. En dan moeten weer nieuwe rollen ontstaan van dienstverleners die dan jouw batterij een soort van kunnen beheren in relatie tot gebruik van die auto. Nou, dat betekent continu dat je afspraken moet hebben over hoe je data daarover uitwisselt. Om dat weer in die ene grote machine te kunnen beheren. Ja, dat is inderdaad wel belangrijk. Ik denk dat de consument zich of de burger dat eigenlijk niet goed realiseert. Doorgaans hoezeer je eigenlijk met je apparaat al eigenlijk onderdeel bent van één grote machinerie. Ja. Waarbij natuurlijk vanzelf ook alweer de vraag zich opdringt van ja, je hebt het dan over data-uitwisseling. Ja, maar dat betekent ook dus dat iemand gaat bijhouden hoeveel ik ga gebruiken of zo. Hè? Het interessante is, we hebben dus, zoals je weet, een onderzoek gedaan, samen met jullie trouwens. En na precies NLP, samen waarin de vraag eigenlijk centraal stond voor kijkers. Waar maken ze zich nou het meeste zorgen om? En dan blijkt toch iedere keer nu het oprukken van big tech. Dus het idee van data die eigenlijk in handen komt van de grote technologiebedrijven. Ook bij dit vraagstuk is dat eigenlijk een thema. Is dat überhaupt relevant? Ja, dat is ook hier relevant. Dus de vraag is hoe je big tech hier gaat inzetten. Hè? Dus ook hier is denk ik een bedreiging. Big tech is al bezig. Hè? De Google Nest, ja. Die proberen al in jouw woning te komen. En die meten natuurlijk ook al dingen rondom jouw energiegebruik en jouw misschien bepaald gedrag in jouw woning. De truc is denk ik gewoon veel meer om met elkaar te kijken van ja, hoe kunnen we dat dan regelen met elkaar? Hoe kan je zo'n Google Nest dan interoperabel maken met een Tone van Eneco en andere elektrische thermostaten, dat de consument zijn of haar data onder controle kan delen weer met derde partijen die er weer andere dingen mee kunnen doen. En dat die doelbinding en dat die controlemechanismes en het inzicht daarin, dat goed geregeld is. En dan zet je, dan vermijd je dat iedereen gaat voor de lock-in van die klant. En daarmee dus ook jouw data gaat misbruiken. Hè, dus zo'n monopoliepositie probeert te creëren. En dan kun je volgens mij het vertrouwen van die consument daarin ook weer terugwinnen. Hè? En kun je hem ook een actor maken in dit hele systeem. Nou, misschien kunnen we het daar inderdaad nog over hebben. Je ziet wel de complexiteit, hè? Zeker met die gedecentraliseerde energieopwekking, die natuurlijk op steeds kleinere schaal plaatsvindt. Iets wat we vroeger ons eigenlijk helemaal niet konden voorstellen. Maar dat we nu dat huishouden zelf eigenlijk energieproducenten aan het worden zijn. Maar tegelijkertijd dus die keerzijde. Van dat door die informatieuitwisseling ook steeds meer bekend wordt en bekend raakt en stuurbaar en manipuleerbaar. We gaan het er zo over hebben. Ik wil over naar Mark. Ik hoorde al autoproducenten, ik hoorde Nederland, Duitsland. Dit lijkt me niet meer een Nederlandse aangelegenheid, althans niet Nederland alleen, sowieso niet. Er komen nogal wat vragen op Europa af, denk ik, rond deze innovatie in de energiesector. Herken je ook een beetje de thematiek die Maarten nu aansnijdt? Ja, zeker. Kijk, het is natuurlijk, de energiemarkt is al meer dan 20 jaar een Europees vraagstuk, want ik denk een jaar of 30 geleden hebben we in Europa afgesproken dat we één Europese energiemarkt wilden maken. Dus toen zijn we eigenlijk begonnen met betere verbindingen over de grenzen heen. Het elektriciteitssysteem als één Europees systeem organiseren. En daar hebben Ben en zijn collega's
eigenlijk heel veel noodzakelijk werk gedaan om die infrastructuur beter met elkaar te verbinden en om beter over de grens samen te werken. Toen is daar eigenlijk bovenop gekomen de energietransitie, namelijk we willen meer duurzame energie. En daar is het ook, hoe groot het systeem, hoe makkelijk het is om dat te organiseren. Want als zeg maar ergens de wind niet waait, kun je het ergens anders misschien met zonne-energie compenseren. Dus over heel Europa wordt zo'n systeem stabieler. En nu is natuurlijk de grote vraag bij die data, hoe zorgen we daar dat we daar als Europa een soort van soeverein zijn en autonoom. Dus dat we niet afhankelijk zijn van bedrijven buiten Europa die eigenlijk al die markten overnemen. En dan kom je natuurlijk bij die big tech kwestie aan, die u zojuist ook aansprak. En daar hebben we ook op Europees niveau deze maand nog voorstellen gedaan om de macht van die big tech enigszins in te perken. En dan gaat het over het idee van poortwachters. Dus die bedrijven zijn eigenlijk worden in een verordening die jullie voorgesteld hebben als poortwachters aangemerkt, die dus een essentiële rol hebben en waarbij dus ook gezegd worden, die kunnen de toegang tot markten controleren en dan hebben ze meer verantwoordelijkheden als een gewoon internetbedrijf. Dus even de balans op. Er liggen in ieder geval twee belangrijke thema's voor, denk ik, waar we het met elkaar over kunnen hebben. En het is in beide gevallen ook heel helder dat Europa daar een rol in speelt. Enerzijds hebben we te maken met, laten we zeggen, een vorm van standaardisering waarin je zorgt dat die verschillende systemen op elkaar aangesloten raken. Dat lijkt me ook een Europees vraagstuk rond autoproducenten bijvoorbeeld, om maar een voorbeeld te geven, die dan weer op de juiste manier of gestandaardiseerd eigenlijk op dat hele netwerk of die machinerie moeten worden aangesloten. Dat aan de ene kant. Aan de andere kant inderdaad het vraagstuk van die data. En wat betekent dat voor de Europese of de Nederlandse of de Duitse burger? Ook waar het gaat om kwesties van privacy, maar ook om eigenaarschap in de meest brede zin van het woord. Want we kunnen ook allerlei partijen aan gaan verdienen waarbij je de vraag kunt stellen, ja, is dat eigenlijk wel terecht? Moet die consument of die burger daar niet worden bekrachtigd in zijn positie? Ja, ik wil eigenlijk eerst starten met de eerste vraag, naar die standaardisering. En dat doe ik ook omdat als ik nou in Nederland gewoon eens terugkijk naar bijvoorbeeld ook de crisis rond corona, dan hebben we nou niet een enorm gepresteerd waar het gaat om collectieve actie. Het was recent ook nogal in het nieuws. Bijvoorbeeld de manier waarop bij ons de vaccinatie is uitgerold hier in Nederland. Nou, gaat dat in Duitsland misschien weer op een andere manier? Dat weet ik wel zeker. In Engeland, maar die nemen afscheid, had je een heel gecentraliseerd gezondheidsstelsel. Die konden heel snel rond die vaccinatie in actie komen. Maar het brengt ons denk ik wel bij het vraagstuk. En ik wil eigenlijk beginnen met Ben. Hoe jij daar tegenaan kijkt. Al die landen hebben natuurlijk al eigen culturen rond, laten we zeggen, collectieve afstemming en collectieve actie. Dat lijkt me nogal een complexiteit. En zeker waar het gaat dan om Europa. Dus je zult daar, Mark, ongetwijfeld ervaring mee hebben. Dus ik wil dat eerste rondje maar eens maken rond dit thema. Dus hier is zoiets als een collectieve actie geboden. Hoe kijk jij nu naar wat je zo de laatste, nou pak een beet, 10 jaar hebt gezien? Rond de digitale revolutie en het vraagstuk van energie. Wat is nodig in Europa? Waar loop jij tegenaan? Lig je wel eens wakker van iets? Eerste reactie, Ben. Ja, kijk, die liberalisering die we, wat Mark straks al aangaf van de energiesector, die we natuurlijk 20 jaar terug daadwerkelijk doorgevoerd hebben, die kon alleen maar door digitalisering. Maar dat was op dat moment tussen bedrijven, gegevensuitwisseling. Want elektriciteit kun je niet in het internet opslaan. Elk kwartier heeft zijn prijs in de elektriciteitsmarkt. Dus daar moeten partijen op inspelen en heel veel meetgegevens en dat soort zaken verwerken. Wat we nu zien is door die verduurzaming dat we enerzijds zon en wind erin krijgen, maar nog een andere factor die minstens bij de consument zoveel binnenkomt thuis, is dat ook twee andere aspecten door die verduurzaming gaan veranderen. Dat is namelijk vervoer
De mobiliteit met elektrische auto's, waarin ik elektriciteit in gaat. In plaats van dat je naar de tankstation gaat om benzine te halen, haal je thuis het gewoon uit de muur of thuis of op het werk. En anderzijds ook de verwarming van je huis, dat gaat ook anders worden. In combinatie met dat je het zelf opwekt. En dan zie je in één keer dat er allerlei apparaten thuis komen die door de verduurzaming aangestuurd moeten gaan worden. Die zitten allemaal verbonden aan het elektriciteitssysteem, maar ook verbonden aan het internet. En daarvoor is het nodig om die goed te laten samenwerken, om het technische systeem goed te laten functioneren, vraag en aanbod bij elkaar te brengen. Maar daar ook de vraag van wie gaat wat aansturen en wat wordt met elkaar verrekend. Ja, nou, je maakt nu wel duidelijk, hè, dus wat ze ook wel hybridisering noemen, dat bijna ieder apparaat een soort hybride wordt, maar ook opgenomen wordt eigenlijk in ja, die grote informatieuitwisselingsmachine. Ja. Hè, die dus bijna niets staat daarmee los van. En het is wel belangrijk dat je, hè, want ik denk dat de burger zich dat ook wel eens afvroeg, van ja, hoe doen ze het eigenlijk met die elektriciteitsrekeningen? Als we toch op één net zitten en ik kan gewoon naar verschillende aanbieders, maar dat kan alleen maar dankzij die permanente eigenlijk informatieuitwisseling, hè, die waar jullie een belangrijke schakel in vormen. Ja. Maar mijn vraag was, heb je nou, als je terugkijkt op de afgelopen 10 jaar, heb je nou wel de vraag, tegen welke problemen loop je aan, ook op Europees niveau? Hè? Dus als je dat wil harmoniseren. Nou, er zijn twee dimensies die Mark net al aangaf. Enerzijds is dat we op landniveau elkaar willen helpen, omdat het één grote machine is. En daarvoor hebben we de laatste 10 jaar al goede afspraken gemaakt op de gegevens. Dat is en dat werkt. En dat werkt redelijk goed. Daar moeten we steeds verder aan werken. Daar moeten we meer gedetailleerde informatie aan werken. Maar die stappen lopen wel. Daar heb je minder het probleem van de privacy. Want daar gaat het over de bulkdata die je met het bedrijf moet uitwisselen. Daar heb je wel de beschikbaarheid en dat soort zaken zijn de grote vraagstukken. Cybersecurity zijn daar vraagstukken. Maar niet iets minder het hoofdstuk van de privacy. Maar doordat we nu in de verduurzaming, wat ik net aangaf, ja, daar komt hij wel. Daar ga je wel de aspecten mee maken. Dat begint al met de slimme meter thuis, die in Europa eigenlijk nu door Europese regelgeving in heel Europa geïmplementeerd moet worden. Want je moet op basis van de wat we in Europa afgedwongen hebben, dat je op zijn minst 6 keer per jaar een afrekening krijgt op daadwerkelijke meterstanden. Nou, daarvoor worden slimme meters geïmplementeerd in heel Europa. Maar dat betekent dat in Nederland de identificatie van de meter is al een persoonsgevoelige informatie. Waar we dus in één keer al aspecten hebben, los van de meetwaarde, maar ook de identificatie van jouw aansluiting van de slimme meter. Nou, en dat brengt allemaal vraagstukken met zich mee. Hoe gaan we daarmee om? Om te zorgen dat we daar inzet voor onze regelgeving doen. En anderzijds het systeem goed laten functioneren. En wat wij merken is dat die uitwisseling tussen landen, dat loopt. En elk land is nu bezig om in zijn eigen omgeving invulling te geven van hoe kan ik die markt verder laten functioneren, waarbij de consument de apparaten thuis kan gebruiken, de afrekening op basis van wat er op de slimme meter gebeurt en het hele systeem gaat werken. En dan zie je dat Brussel daar met regelgeving komt, met kaders waar je aan moet voldoen, maar wel ruimte geeft per land om daar vanwege historische redenen de markt toch soms verschillend georganiseerd is en verschillende voorkeuren zijn om dingen in te roepen. Maar het loopt dus perfect? Nee, het loopt niet perfect. Oké, okay, nee, maar dat was de vraag. Ja, dus nee, het loopt niet perfect. Ik pak hem. Maak jij jij pak hem dadelijk weer op. Maar nou, dus, waar maak jij je zorgen over? Nou, dus je ziet deze transitie. Dus de consument wordt steeds meer in Nederland ook in controle gesteld van data die uit die slimme meter komt. Maar het is nog steeds binnen de bestaande, nou, noem het even de traditionele energiesector. Hè? Dus maar die grenzen die vervagen natuurlijk enorm door digitalisering. Hè? Dus we hadden net over mobiliteit. Je kunt dezelfde denklijn opzetten richting de financiële sector. Hè? Dus dan ga je nadenken over hoe energiedata kan bijdragen aan het verkrijgen van een lening voor verduurzaming van je woningen. Hè? Dus dan kan dat bijdragen aan de verduurzaming eigenlijk van de gebouwde omgeving. En dat is ook een enorm groot vraagstuk hier. Dus, en dan gaan dus dan moet je op een gegeven moment al heel snel over je eigen sectorgrenzen heen kijken. En kom je weer, nou ja, dan is het misschien niet Europa, maar dan is het misschien wel binnen een land. Van ja, hoe gaan we ervoor zorgen dat die klant zich wel op één manier kan identificeren? Hè? Dus dat dit soort systemen werkbaar worden. En dat er
Maar dus dat niet, die, als we het hebben over die hybridisering, dat bijvoorbeeld auto-industrie of zonnepanelen, dat het eigenlijk allemaal op elkaar gaat aansluiten. Of wat, ja, dat moet ik wel onder verstaan. Want ja, dus dat om het concreet te maken. Hè? Nou ja, dus dat jij als persoon je op één manier kan identificeren, digitaal. Ja. En dat jij je kan relateren aan zo'n auto, aan zo'n slimme meter, aan zo'n slimme thermostaat. En dat je dus digitaal kan zien dat die dingen bij jou horen en dat jij iets te zeggen hebt over de data die uit dat apparaat komt. En dat jij dat kan aanbieden aan een dienstverlener die dat vervolgens weer voor jou gaat beheren. Maar als je er zo over gaat nadenken, dan moet die digitale identiteit van jou, die moet dus hetzelfde zijn voor die autofabrikant als voor de energiesector. Hè? Dat moet met elkaar praten. Anders dan werkt het dus niet met elkaar. Precies. Ja. En daar liggen vragen. Daar liggen enorme vragen. Ja. Ja? Is het maar ook zorgwekkende? Wat je gewoon ziet is dat het nog heel moeilijk is, zeg maar, voor dat soort sectoren om elkaar te vinden. Dat op het moment dat je te veel binnen aan het commerciële domein overlaat. Dus dat je dat niet-competitieve domein niet goed definieert. Je moet eigenlijk samenwerken om te optimaliseren. Ja, maar zeg maar, bedrijven hebben natuurlijk de natuurlijke neiging om voor die lock-in van die klant te gaan. Ja, precies. Hè? En dan hoef je. Het zit natuurlijk ook heel erg in de platformgedachte van ik heb het voor mij. En ik zorg vooral dat ik dat niet deel. Nou ja, dus Apple die had vanochtend een nieuwsberichtje dat ze in 2024 met een elektrische auto op de markt willen komen. Dus stel nou dat zij dat hele ecosysteem van Apple beheren. Ja, die neiging hebben ze wel een beetje bij Apple. Ja, die neiging die hebben ze. En dat is een goed recht. Maar dan ga je dus krijgen dat niet iedereen heeft straks een Apple auto of een Apple telefoon. Ja, hoe gaat dat dan samenwerken met mensen die met Google doen of met andere dingen? Hè? Dus dat is... Kijk, als je het hebt over problemen, we schudden het af als het is allemaal erg. Maar laten we eerst zorgen dat het ook gaat werken. En dat die bedrijven er ook daadwerkelijk iets in zien om het bij te dragen. En er zijn heel veel zaken die we gewoon niet kennen. De energietransitie brengt nieuwe vraagstukken met zich mee waar we de antwoorden niet op kennen. Ja. Ook vanuit technisch opzicht. Bijvoorbeeld bij de auto. Los van wat je ervan vindt, maar een elektrische auto, die moet netjes geladen worden. Dus ze zijn nu bezig om die auto's ook weer stroom terug te kunnen laten geven aan het net. Maar wie gaat dan straks over? Is dat de consument? Is dat de laadpaal? Afhankelijk van waar je staat, op welke parkeerplaats? Of is dat de autofabrikant die zegt, wacht even, ik moet garantie geven op de batterij. Dus en alle vier kun je iets van zeggen en iets van vinden. Maar die moeten wel opnieuw ingeregeld worden. Ja, dus daar wilde ik naartoe, Ben. En dan moeten we dus uitkijken dat we dat niet stuk organiseren, dat er niks kan, want de innovatie moet er plaatsvinden. Ik ben benieuwd hoe Mark daarnaar kijkt. Die gaat zo... Maar we moeten dus zorgen dat innovatie op gang komt, dat we in Europa niet overal verschillende standaarden gaan doen, want dat gaat ook niet werken met elkaar. Ja. En dat willen de autofabrikanten ook niet. Nee, maar dat is natuurlijk wel fascinerend. Als we kijken naar Big Tech, en je gaf het voorbeeld van Apple, en dat Apple inderdaad echt zo'n eigen ecosysteem heeft ontwikkeld. Tot en met de Apple Watches toe, waarin ze op eigenlijk allerlei terreinen gewoon zorgen voor één gesloten systeem. En ik moet eerlijk bekennen, en ik zal niet de enige zijn, het werkt wel. En als consument denk je al snel, weet je, ik neem Apple, dat is lekker compatible. Ik heb geen gedoe en dan weet ik tenminste dat het werkt en het is allemaal op elkaar aangesloten. En zo kun je ook voorstellen dat je binnen Europa op een gegeven moment een partij krijgt als Huawei. Dat zal nu niet meer zo snel gebeuren. Maar die zegt, weet je wat, wij gaan dat helemaal doen. Mark, de vragen beginnen zich nu langzaam wel af te tekenen. Ook rond thema's als inderdaad de consument, maar ook überhaupt de werkbaarheid. Hoe zijn jullie daarmee bezig? Ja, nou ja, precies die zorg van Maarten en van Ben. Of eigenlijk die zorg die jij ook vraagt, die delen wij ook. Ik denk, het is een heel een moeilijke balans die we moeten vinden tussen aan de ene kant de innovatie naar voren brengen en echt investeren in nieuwe oplossingen en laten zien dat het werkt. En ook laten zien aan de consument dat het iets is wat ze willen. Want laten we wel zijn, een elektrische auto 5 jaar geleden, daar was iedereen heel sceptisch over. Dus daar moet geïnvesteerd worden in innovatie en in ontwikkeling om zo'n elektrische auto voor mensen te laten werken en ze het vertrouwen te geven dat ze daarmee kunnen rijden en de reizen mee kunnen maken die ze willen. En aan de andere kant wil je natuurlijk die innovatie wel inbedden in het systeem, namelijk het elektriciteit of het energiesysteem van Europa, want we willen wel dat het bijdraagt aan de verduurzaming.
En het draagt bij aan de verduurzaming als die elektrische auto's meehelpen om het elektriciteitssysteem beter te laten werken. Namelijk meer duurzame energie te integreren in het systeem, omdat ze ook een opslag zijn. Dus als al die batterijen die dadelijk in elektrische auto's staan, en die, als die stilstaan, gebruikt kunnen worden om energie op te slaan en zeg maar de pieken en de dalen op te vangen die door het weer veroorzaakt worden, dan zorgt dat voor een goedkopere transitie dan wanneer de elektriciteitsbeheerders die opslag niet kunnen gebruiken en hun eigen batterijen moeten bouwen. Dus als je al die onderdelen van het elektriciteitssysteem, of het nou warmtepompen zijn of batterijen zeg maar energieverbruikende apparaten in fabrieken, als je die kunt gebruiken voor de flexibiliteit en kunt gebruiken om pieken en dalen op te vangen in het energiesysteem, dan wordt die energietransitie goedkoper. Maar dan moet je dus wel zorgen dat de netbeheerder en de leverancier en de consument continu met elkaar kunnen communiceren. En dus als je dan daarin een gesloten systeem bouwt, laten we de Apple case zeg maar nemen, en die zegt wij beslissen hier over alles, dan heb je als consument minder keus en dan wordt het ook moeilijker om zoiets in te passen in het systeem. En dan gaat de energietransitie langzamer of dan wordt het wellicht duurder. Ja. Dus, maar als ik daar maar inhaken. Ja, natuurlijk Ben. Want dat is precies hetgeen waar wij ook gezegd hebben van als Tenet we zeggen van we willen proberen dat interface tussen het elektriciteitssysteem en dan de vrije markt, bijvoorbeeld de auto, maar niet alleen de auto's, maar ook bijvoorbeeld de warmtepompen, om te kijken of we daar kunnen werken aan het ontwikkelen van standaarden die je nodig hebt om het energiesysteem goed te laten, samenwerken met het energiesysteem, maar ook te kijken naar de belangen van de commerciële partij en de belangen van de consument die erachter zit. Ja, want misschien even voor de helderheid. Dus jullie, ik zei al, operationeel directeur. Jullie zijn een soort nutsbedrijf nieuwe stijl, hè? Want de staat is aandeelhouder, aandeelhouder, Nederlandse staat. Dat klopt. Tegelijkertijd zijn jullie wel op enige afstand. En wij zien dat druk als taak om te zorgen dat het energiesysteem niet alleen voor vandaag goed functioneert, maar ook naar de toekomst toe en de voorbereidingen te treffen die nodig zijn om dat goed te laten functioneren. Dat doen we vanuit een maatschappelijke taak die we vinden, die we die moeten inzetten. Ja, want ik denk dat dat zo fascinerend is. En dat is natuurlijk ook, betreft ook heel de positie van Europa. Als we nu kijken naar die digitale revolutie die gaande is, zijn daar natuurlijk wereldwijd bijna een aantal monopolisten ontstaan. Ik zeg bijna, dus nog niet helemaal. Maar in ieder geval hele grote spelers die wel de toon zetten en de standaarden definiëren in hoge mate. Nou, we weten dat met name de laatste jaren natuurlijk heel veel discussie heeft opgeroepen. Aan de andere kant heb je wel zoiets nodig als uniformering, standaardisering. En de vraag is, laat je dat aan de markt over? Laat je het inderdaad meer over aan de politiek? Dus laat het over aan Apple of laat het over aan Europa, in ons geval. Of China, dat is nog een ander model. Maar ik denk wel dat, laten we zeggen, alleen maar een traditionele marktopvatting, daar kom je er niet meer mee. Je hebt iets nodig waar andere waarden of criteria een rol spelen. Hoe kijken jullie daar tegenaan? Ja, nee, daar ben ik het helemaal mee eens. En ook vanuit Europa is onze visie toch zeker als we het dan hebben over het energiesysteem en digitalisering. Hè? Want je kunt natuurlijk, die discussie vindt natuurlijk in veel domeinen plaats. Maar als we het hebben over energie, dan is om die die interoperabiliteit en die digitale infrastructuur mogelijk te maken en het delen van data mogelijk te maken, daar is een publieke rol om te zorgen dat die infrastructuur voorziening voor iedereen gelijk toegankelijk is. En net als eigenlijk Ben en Tenet verantwoordelijk zijn als een publieke infrastructuur voor de transport van elektriciteit waar iedereen toegang toe heeft, denk ik dat we ook op het gebied van data en data-infrastructuur meer toegang naar een systeem waarin eigenlijk iedereen op gelijke basis toegang tot data heeft en dat het niet zeg maar een paar bedrijven zijn die infrastructuur controleren. En als we het hebben over die poortwachter voorstellen van deze maand, waar de commissie mee uitgekomen, dat gaat natuurlijk specifiek
over die grote big tech bedrijven die eigenlijk een machtige rol hebben in die platformen en daar dus kunnen besluiten wie toegang heeft en wie niet. Zover zijn we in energie nog niet. In energie zijn we eigenlijk daar nog heel ver vanaf en ook op energiedata gebied zijn er nog niet zo'n dominante spelers. Dus daar hebben we ook als Europa nog genoeg ruimte om die omgeving zelf ook vorm te geven. Ja, daar hebben wij natuurlijk een belang bij. Om te zorgen dat, niet zozeer van de big tech, maar wij bijvoorbeeld als je bij de auto's kijkt. In Duitsland, we zijn actief in Duitsland. Dan heb je drie grote Duitse autoleveranciers. Zijn de Volkswagen groep, BMW en Mercedes. En we willen natuurlijk niet dat alle drie zijn nieuwe standaarden ontwikkelen die niet compatible met elkaar zijn. Dus wij zijn erop gebrand om daar proeven te doen, om daar pilots te doen. En nu hebben we zelfs een softwareplatform opgezet. Jullie nemen daar ook initiatief in? Wij investeren daarin samen met collega-netbeheerders uit Zwitserland en Italië. Hebben we daar nu een Equigy-platform opgericht om te zorgen dat dit een open standaard wordt. Waar we nou overleg doen met bijvoorbeeld ook met die autofabrikanten van wat moet het interface worden tussen dat soort domeinen. Maar daarmee worden jullie de facto ook wel echt degene die de toon of de maat zetten voor Europa als geheel, toch? Dat proberen we. En dan op het moment dat goed werkt, is onze ervaring dat Brussel daar ook kritisch kijkt. Dus Europa ook kritisch daar naar kijkt. Ja, want zijn er dan ook netbeheerders, pak een beet, in andere delen van Duitsland die zeggen nee, het moet onze standaard worden. Nou, dan gaat het dus niet werken. Dat is heel simpel. Dus dat is de kunst om met elkaar. Maar wat doen jullie daarmee, Mark? Dus als we dat... Ja, dan heb je dus over die discussie tussen aan de ene kant innovatie vooruitjagen en aan de andere kant zorgen dat we toch allemaal meebewegen. En dat is natuurlijk ook per definitie toch wel een rol die ik zie voor de commissie om te zorgen dat aan de ene kant initiatieven zoals Tenet en met een paar andere netwerkbeheerders, dat die de ruimte krijgen en vooruit kunnen. Maar tegelijkertijd dat we op Europees niveau ook zoveel mogelijk andere partijen daarmee samen laten werken. Maar is dat niet precies het dilemma? Er is mij wel eens verteld dat een van de redenen waarom bijvoorbeeld wij in Nederland, maar eigenlijk breder in Europa, zo weinig techbedrijven hebben overgehouden, die kunnen we wedijveren met een Samsung. Simpelweg is dat op een goed moment in Azië, dat je ziet dat daar de overheid uitdrukkelijk kiest voor een bepaalde partij en dan zo'n standaard accepteert. Heel bekend is bijvoorbeeld Philips met zijn, wat was het toen, Video 2000, meen ik. Of iets in die, die heeft uiteindelijk een uitstekend systeem, volgens mijn vader. Eigenlijk het beste, maar simpelweg heeft het niet gehaald omdat het te weinig power had en niet kon opboksen tegen die Japanse gigant. En ik denk, daar ligt natuurlijk wel een vraag. Hè? Dus als wij... Als Europa, pak een beet, Tenet niet omarmt, maar je blijft als het ware in een soort diffuse situatie zitten, loopt dan de derde hond, in dit geval uit Azië, niet lachend met het been ervandoor? Ja, Mark? Ja. Ga ik zo naar Maarten hoor. Maarten, je komt eraan. Ja. Ik denk dat er zijn maar twee dingen van belang zijn hier waardoor het hopelijk anders gaat. Ik denk het eerste is dus, omdat we het hebben over het energiesysteem en de netwerken dus een publieke functie zijn. Dus die worden gereguleerd en die zijn per definitie neutraal. Dus dat bewustzijn is er meer, zeg je daar. Er is meer bewustzijn voor het algemeen belang hier. Nou, precies. Die hebben meer bewustzijn voor het algemeen belang, maar ze hebben ook een plicht om... een publieke rol te vervullen. En ze kunnen vanuit die publieke rol dus ook de eerste stap zetten om die data-infrastructuur te organiseren. En aangezien de netwerkbeheerders zo'n centrale rol hebben in het energiesysteem, want ze communiceren met de meter, ze communiceren eigenlijk met alle apparaten die verbonden zijn. En als de netwerkbeheerders niet de signalen geven wat waar nodig is, dus wie bijvoorbeeld misschien iets minder kan gaan gebruiken of waar ergens opslag nodig is, dan kan de markt daar opnieuw op reageren. Dus zij hebben een centrale rol ten eerste om die signalen te geven. En daarop, op basis daarvan zijn ze ook de eerst eigenlijk best geplaatste om het initiatief te nemen om zo'n publieke data-infrastructuur op te zetten. Ja, nee, dat is helder. Maar mijn vraag was meer, als je dan verschillende partijen hebt,
Wordt dat binnen Europa niet een nadeel als je bijvoorbeeld voor standaard of autofabrikant of, wil komen? Ik ga echt naar Maarten, want die zit echt te popelen. Jij komt zo, Ben. Ja. Nou, dus ik ben het eens met wat, wat er is gezegd. Hè. Dus ik hoor ook zeg maar, dat innovatie is belangrijk en daarop experimenteren, laten zien aan consumenten dat het werkt, is ook heel belangrijk. Samenwerkingsinitiatieven zijn belangrijk. Ja, ik denk ook van op het moment dat we toch met elkaar zeggen hè, van dit is een bepaalde standaard, dit is een standaard voor digitale identiteit, dit is een standaard waar de autosector aan moet voldoen. Dan maakt het initiatieven die Ben net schetst, of misschien ook wel partijen die willen investeren in nieuwe diensten. Ben jacht ze aan zelfs. Hè? Ja, maar dat maakt dat soort initiatieven, dat commerciële domein, dan ook een stuk interessanter. En dat is misschien wel mijn vraag, van vinden we dat dit dan snel genoeg gaat? Hè? Dus dit soort initiatieven die genoemd worden, het lijkt de hele tijd wat vast te lopen, zeg maar, omdat het niet kan schalen. Heeft dat schalen te maken met wat ik zo even zei? Dat je dan in Europa bijvoorbeeld verschillende netbeheerders hebt die niet per se op één lijn zitten? Daar heeft het niet mee te maken. Ik begin met een punt, wat Maarten wel een terecht punt heeft. Zijn de voorwaarden voor de digitalisering en daar het domein van de consument bij betrekken in combinatie met energiesystemen, zijn die toereikend? Nou, ik durf rustig te stellen, nee. Zelfs in Nederland, we hebben niet eens een fatsoenlijke standaard om digitaal een persoon te identificeren. Laten we daar heel duidelijk in zijn. We hebben DigiD, maar in het commerciële domein is er niks gedefinieerd. De overheid heeft niks daarvoor gedaan. Andere landen is dat verschillend in Europa. Ja. Elk land, als je dat soort zaken wilt gaan... Bij welk land is het optimaal, volgens jou? Optimaal weet ik niet, dat moet ik even zeggen. Nee, maar ik denk dat er goede voorbeelden zijn waar je heel goed van kunt leren. Wij hebben dat 2,5 jaar terug, heb ik mijn collega's meegenomen naar Estland te kijken. Die zijn namelijk nadat ze dus uit de Sovjet-Unie-Republiek gegaan zijn, hebben ze alles opnieuw opgezet en hebben ze dat in de digitale wereld gedaan met een goed framework, een goed concept opgezet, wat ze nu ontzettend veel voorsprong geeft op in de digitale wereld. En die hebben dus een aantal zaken in de digitale domein goed geregeld. Overheidsstandaarden gezet. Overheid een aantal typische overheidsfuncties goed ingericht. Waardoor je in die wereld gewoon goed je werk kan doen. In Nederland. Ja. Maar zouden wij iets dergelijks over moeten nemen? We zouden het in Nederland ook moeten hebben. En ook in de rest van Europa. En daarmee zorgen dat we als Europa een machtsblok worden. Wat economisch interessant genoeg is. Waar de autofabrikanten naar kijken. Waar de big tech bedrijven zeggen van oké, die markt is groot genoeg. Ik wil me daarin voegen in die regels. Maar dan moet je niet per land een verschillen doen. Ja, als je dan kijkt naar jouw eigen case. Zeg maar, rond bijvoorbeeld dat aanjagen. Waar het gaat om die autofabrikanten. Zie je dan dus die bedreiging waar we het net over hadden, dat een andere partij in Duitsland het eigenlijk net iets anders wil? Wij zien dat dit soort bedrijven, ook ons soort bedrijven, maar ook bijvoorbeeld automobielfabrikanten, die zien dat ze daar naar standaard toe moeten. Dan is het wel even de vraag van welke wordt het dan? Maar op een gegeven moment kristalliseert zich dat wel uit. Daar ben ik eerlijk gezegd niet zo bang voor. Okay. En dan is de vraag, heb je daar de goede voorwaarden gecreëerd die nodig zijn? Bijvoorbeeld voor identificatie, voor verificatie. Wat voor extra eisen er wel of niet komen vanuit de Europese Unie. Ook op het gebied van de privacy en dat soort zaken. Die moet je incorporeren in zo'n concept. Maar dat is prima te doen. Okay. Daarna moet je het wel verankeren en afdwingen. En daar zie je wel dat de snelheid van wet en regelgeving soms wel achter de feiten aanloopt. Nou ja, en wat je dus hier ook weer ziet, op het moment dat je dit soort standaarden dus kan neerleggen en dus digitale identiteit kan regelen, als je dat voor auto's doet en voor consumenten, dan is dat belangrijk voor de energiesector. Maar je kunt dan ook weer een hele nieuwe markt voor deelauto's kan ontstaan. En die kan dan wel werken in plaats van dat je een appje hebt per auto, dat gewoon werkt. Hè? En dan kun je op het moment dus dat je die basis goed neerlegt, en dat gaat dus over standaarden definiëren met elkaar en niet verschillende, dan kan die hele digitalisering in een heleboel markten, die kan dan gewoon een vlucht krijgen en wordt het ook weer interessant voor een heleboel partijen om daarin te investeren. En je stelt de consument ook gewoon in controle van wat hij of zij wil doen, zeg maar. Ja, het is wel interessant, hè? Dus de techniekfilosoof Friedrich Jünger heeft
eind jaren 30 in zijn boek Die Perfection der Techniek, dus in de perfectie van de techniek, en dat was natuurlijk nog ver voordat de digitale techniek zich ontwikkelde, maar hij zag wel heel die informatieontwikkeling, spreekt hij over eigenlijk een ontvouwing waarin je ziet hoe het technische systeem zelf eigenlijk de soevereiniteit van landen en landsgrenzen onvermijdelijk gaat aantasten of overstijgen. Dus omdat je eigenlijk met allerlei standaarden, maar ook afhankelijkheidsrelaties zit, die je niet meer, laten we zeggen, binnen een nationale grens alleen kunt regelen. Jij geeft dat voorbeeld van Estland, waar ze wel natuurlijk iets nationaal van de grond hebben getild, maar ga je natuurlijk denken aan de Europese energiemarkt, of de automarkt, of alles rond internet, dan moet zich dat op een of andere manier ook weer gaan voegen in een nog bredere omgeving. Ik denk dat wij nu langzaam ook onder invloed, ik weet niet hoe jullie daar tegenaan kijken, maar toch, ik denk bij de burgers wel, onder invloed van die digitale revolutie, wel beseffen dat eigenlijk Europa op dat terrein voor ons het aggregatieniveau is, toch? Dat je wil niet naar China, je wil niet naar Amerika, maar Europa moet het gaan doen. Europa heeft het gedaan. Ik moet kijken op het gebied van energiesysteem, energiemarkt, is het in Europa behoorlijk geharmoniseerd. Ook de rolverdeling tussen de partijen, dus een stuk monopolie geregeld van de netwerkbedrijven, niet alleen op het hoogspanningsniveau, maar ook op lagere niveaus. Dat is in verre mate gestandardiseerd en ook de technische samenwerking is hoogmate geregeld. Het is één groot systeem. De prijs wordt echt geoptimaliseerd tussen Portugal en Finland per uur voor de volgende dag. Dus die stappen hebben we echt gemaakt. En de vraag is nu, hoe kunnen we daar de volgende voorwaarden creëren om die verduurzaming van het energiesysteem, waarbij je dus echt in de omgeving van de consument komt met al die apparaten en daar de digitale wereld en de verduurzaming van die digitale wereld, daar eisen voor stelt zich. Wacht eens even, hoe kunnen we nou zorgen, en ben ik benieuwd hoe Mark er naar kijkt, van dat we in Europa ook op dezelfde wijze de waarborgen creëren ten aanzien van dat het veilig gebeurt vanuit een cyberperspectief, dat het veilig gebeurt qua je eigen informatie, dat je daar controle over hebt, maar ook dat er voorwaarden gecreëerd wordt om iets bijvoorbeeld te identificeren, dat je daar ook mag vertrouwen in de markt, dat als iemand zegt ik ben Jantje in de digitale wereld, dat je ook weet dat Jantje is. En dat is niet vanzelf geregeld. Laat staan dat je dat tussen twee landen hebt. Nou, en daar is juist voor Europa wel een kans weggelegd om daarin te helpen, om daar wat voorwaarden te creëren. Ja, en dat wordt steeds actueler. Hè? We hebben nu net die hack gehad van, wat was het, SolarWind geloof ik. Maar je moet er toch ook niet aan denken. Het was geloof ik een jaar of wat geleden dat ze doen met Maersk in de hele de digitale omgeving waren binnengedrongen. Maar dat kan het, dus het is ook echt een veiligheidsvraagstuk geworden. Ja. Een Europees veiligheidsvraagstuk rond energie. Maar er komen nog wat vragen op jullie af, Mark. Dat is wel duidelijk. Dus hoe kijken jullie dan naar vanuit, laten we zeggen, een Europees idee van, in min of meer wat Ben al op zin speelt, toch een soort ook Europese waarde. Want je gaat het niet op zijn Amerikaans of zijn Chinees doen, om het zo maar te noemen. Dus hoe sterk speelt hier het idee van ethics by design? Een soort waarde die je ook in het ontwerp van dit hele stelsel terug laat komen. Ja, ik denk natuurlijk dat Europa zich daar ook wil laten zien, zoals Ben zei. Hè? Niet de Amerikaanse manier, hè, als ik het zeg maar even een karikatuur van mag maken, als een stel cowboys ergens achteraan gaan en dan maar kijken hoe het afloopt. En ook niet aan de andere kant, zoals het in China werkt, dat hè, zeg maar de persoonlijke vrijheid opgeofferd wordt voor een staatsideaal. En hoe vinden we daar als Europa een tussenweg in? Dat is natuurlijk dus ook weer iets waar op veel gebieden een vraag is. Als we het hebben over de complete energietransitie, dan is het daar natuurlijk ook altijd hoe kunnen we zorgen dat het banen oplevert en werk oplevert in Europa en ook een voordeel oplevert voor de consument. Dat die er ook beter van wordt, niet alleen in zijn leefomstandigheden, maar ook gewoon in zijn energiediensten. En dus daar is natuurlijk een samenspel van heel veel verschillende
beleidsterreinen en reguleringen. Wij noemen al cybersecurity. Dus een gedigitaliseerd energiesysteem met allemaal verbonden apparaten, auto's, wasmachines, warmtepompen. Als je zeg maar als je 20.000 warmtepompen hackt, dan kun je natuurlijk ook een gevaar opleveren voor het energiesysteem. Dus hoe zorgen we dat die standaarden inderdaad vanaf het begin in die apparaten zitten en ook in het systeem ingebouwd zitten? Dat is voor ons een heel belangrijk aandachtspunt. En tegelijkertijd natuurlijk de privacy. Ja, daar hebben we natuurlijk met de Europese privacyregeling wel een wereldwijde standaard gezet, waarbij we ook hebben laten zien op Europees niveau, je bent niet uitgeleverd als consument aan de grillen van een bedrijf wat met jouw data kan doen wat ze willen. En we zien dat als je op Europees niveau zo'n eenheid krijgt en zo'n regelgeving maakt, dan kun je daar op wereldniveau een invloed hebben. Want heel veel wereldwijde bedrijven pakken die Europese datastandaarden nu als de wereldwijde standaard, omdat ze dan in ieder geval geen nieuwe moeten doen en omdat wereldwijd er wel vertrouwen is dat dat een goede standaard is waarbij je als consument ervan uit kunt gaan dat je data goed beschermd zijn. Ja. En ik denk dat hetzelfde op energieniveau willen we natuurlijk die twee dingen bij elkaar brengen. En natuurlijk de veiligheid waarborgen, de privacy waarborgen en daarbovenop zorgen dat er goede diensten geleverd worden. En dat wil zeggen dat de consument de keuze moet hebben. En ik denk daar de discussie voor interoperabiliteit. Maar denk je ook dat mede door, laten we zeggen, de digitale revolutie voor de burger Europa een nieuw soort relevantie heeft gekregen? Dat bewustzijn is gegroeid? Ik denk wel dat je zeker bijvoorbeeld. Ik denk dat veel consumenten ook en veel burgers wel zien dat de privacyregeling in Europa een wereldwijde invloed heeft. En dat ze daar. Dat je daar kunt zien dat voor een gewone mens zeg maar, duidelijk is dat als Europa het ergens over eens is, dat we daar op wereldtoneel een invloed hebben. En dat dat meer impact heeft dan als wanneer Nederland alleen iets. Ja, ik denk Nederland tegenover Apple, dat zal niet heel veel indruk maken. Maar Europa tegenover Apple misschien toch wel net iets meer. Hè? Nou ja, daar zijn natuurlijk ook al een paar rechtszaken die nog lopen over machtsmisbruik en dergelijke. En daar is ook eigenlijk al van oudsher, ik denk daar zijn mensen misschien al meer gewend, dat Europa het niveau is waarop zoiets moet gebeuren. Ja, Maarten? Nou ja, dus ook een vraag aan Ben. Van wat vind je van de snelheid waarmee dit allemaal gebeurt? Hè? Dus we horen een heleboel goede verhalen in de goede richting. Hè? Maar als je kijkt naar de energietransitie, dan heeft iedereen ook het gevoel hè, van het had gisteren gebeurd moeten zijn. Je stelt die vraag vast met een reden. Dus hij kent het antwoord. Wil ik er eerst even de reden weten. Maar, nou, ja, dus wat we in Nederland zien, en dat is een hele mooie ontwikkeling. Dus op basis van de Clean Energy Package wordt er nu een nieuwe energiewet aangenomen. En in die energiewet wordt een data-uitwisselingsentiteit beschreven. Mm-hmm. Dat zijn allemaal bouwstenen, denk ik, in de goede richting. Ja. Maar ja, eerst moet de Clean Energy Package moest er komen. En dan denk ik dat er toch, 4 jaar tussen zit voordat de wet in Nederland er is. Ja, dus dat zijn enorme lange periodes om eigenlijk te vertrouwen op wetgeving, zeg maar, die dan kennelijk noodzakelijk is om die bouwblokken vorm te geven voor die energietransitie. Maar is hier ook niet nog het risico dat tegen de tijd dat de wet ongeveer geïmplementeerd kan worden, de technologie alweer veranderd is? Nou ja, dus dat is natuurlijk misschien ook wel het nadeel van het Europese model. Hè? Dus wij creëren onze voorwaarden op basis van systemen om ons heen. Hè? Mm-hmm. Dus dat zie je in digitalisering nu, waarbij de Amerikanen veel meer gaan voor de innovatie. Hè? Dus tegen de tijd dat wij het hebben geregeld in Europa, is er in Amerika waarschijnlijk een nieuwe Apple. Op basis van een nieuw bedrijf wat we nu niet kunnen voorstellen wat dat precies zal doen. En dan moeten we dat weer gaan regelen. Ja. Dus Ben, ook als je nu kijkt naar Europa, een van de zaken waar jij ook zorgen om maakt, dat tempo, eigenlijk niet die vraag wel maken. Nou, mensen hebben inderdaad anders zit ik ons gevraagd van waar lig je nou wakker van? Ik lig er wel eens wakker van dat inderdaad wet en regelgeving
het zo lang duurt voordat we daar stappen kunnen zetten die soms toch voorwaardelijk zijn om dingen goed te kunnen regelen. En dat is, dat is heel spijtig. Anderzijds kunnen maar dit lijkt bijna het dilemma van of je gaat keihard centraliseren à la China en je omarmt één bedrijf en je zegt boem, we nemen jullie standaard en die knallen we er doorheen. Of je hebt de cowboys waarbij je gewoon ziet, wie het hardste rent, die komt het eerst en die pakt alles. Hè? Ja, en Europa lijkt het heel belangrijk ertussenin te willen zitten, maar dat heeft ook iets vertragends. Ja, maar vertraagt, maar anderzijds denk ik dat juist de energiesector ook daar wel een voordeel heeft, omdat je namelijk een deel van de energiesector is gereguleerd en ook zwaar gereguleerd, zelfs met monopolies. Waar de overheden behoorlijk invloed op hebben van wat er niet gedaan wordt. En die bedrijven proberen dat zelf ook invloed te geven, wij ook vanuit Tenet. En dus daar komen denk ik ook wel een paar zaken goed bij elkaar. De kunst is nu om te zorgen dat, maar daar komen namelijk compleet nieuwe aspecten bij, zoals inderdaad die privacy, hoe je die in kunt, of waar kunt borgen op in die verduurzaming en het feit dat de consument aan de slag gaat. En daar zie je wel dat bijvoorbeeld een Estland dat vanuit het concept goed bedacht heeft, de overheid de goede voorwaarden creëert. En dat is in Nederland gewoon nog niet goed geregeld. Je hebt in Nederland niet een algemene identificatie van de consumenten bijvoorbeeld die je kunt gebruiken. Niet alleen naar de overheid toe, maar ook onderling tussen de bedrijven en ook naar de consumenten toe. En dat hindert je om snelheid te maken in. En anderzijds wat we nodig hebben is de verankering in de wetgeving. Dat je die informatie, dat je die mag vragen, moet vragen op basis van de wet. Op het interface tussen de vrije domein en het gereguleerde domein. Om het goed te laten functioneren. Nou, daar zijn we in Nederland inderdaad goed mee bezig. Met het afsprakenstelsel te maken voor de energiesector. Wat we goed afkijken van bijvoorbeeld wat in Estland is, waar je ook als consument daadwerkelijk invloed hebt op van waar geef ik mijn informatie aan, maar niet alleen dat je dat echt consent kunt geven in de digitale systemen. Met toestemming wat ze gebruiken. Ja, wie bijvoorbeeld inzage mag hebben in informatie, maar ook dat je kunt zien, maar je moet eigenlijk een stap verder gaan daarin, dat de consument gewoon kan zien dat die organisaties die vanuit een wettelijke taak iets moet met die data, dat je dat ook kunt zien. En dat je echt weer het vertrouwen probeert te krijgen van de consument, dat hij weet wat er met die informatie gebeurt. Nou, dat zijn zaken. Daar moet je goede voorwaarden voor creëren. Dat loopt niet zo snel in Nederland. Dan loop je bijvoorbeeld tegen dat je een domein hebt van drie ministeries die zich inderdaad tegenaan bemoeien. En anderzijds zou Brussel daarin kunnen helpen zeggen van, wat zijn nou essentiële punten die in zo'n nieuw systeem goed gefunctioneerd worden? Dat ben ik precies. En die moet techniek vrij schrijven qua voorwaarden, opdat dat je niet gelijk bij de eerstvolgende standaard dat achterhaald is. En, nou, dat vraagt wat, maar is wel mogelijk. Maar op een hoger abstractieniveau is ook. Nee, op de wezenlijke dingen die ertoe doen. Nou ja, dat bedoel ik. Ja, maar dat is wel anders. Dat is wel heel gedetailleerd. Het is natuurlijk heel makkelijk om inderdaad in wetgeving vast te leggen bepaalde toepassingen. Hè, van waarom wil ik data delen om een goede rekening te krijgen 6 keer per jaar. Dat soort dingen. Maar het gaat er natuurlijk om, zeg maar, dat die data ontsloten wordt richting een derde partij. Dat je dat op de juiste manier beschrijft. En hoe die data gebruikt gaat worden, is eigenlijk dan meer het competitieve domein. Ja. En dat wil je ook een soort van aan de markt overlaten. Want daar ontstaat nieuwe innovatie, et cetera. En daar zie je heel vaak dingen door elkaar lopen. En dat is volgens mij ook een hele belangrijke vertragende factor in dat hele wetgevingstraject. Hè? Totdat iedereen dat begrijpt. Maar betekent dat we eigenlijk op principieel anders moeten gaan nadenken over wet en regelgeving in dit geval? Dat denk ik wel. Want dit is eigenlijk een soort definiëren van de speelruimte, toch? Definiëren van de speelruimte, definiëren van de regels. En dan vervolgens voor een deel het maken van de afspraken overlaten aan de sector zelf. Wat Ben zegt is eigenlijk dus heel specifiek eigenlijk de functionaliteit definiëren. Wat mag en wat niet mag en hoe dat uitpakt door de markt en wat voor apparaten. Dat is dan allemaal een soort uitwerking van die, of dat beweegt zich binnen die speelruimte. Ja, en ik denk dan dat je bestaande partijen en nieuwe partijen dan ook weer nieuwe markten kunnen creëren. En ik denk dat dat ook belangrijk is voor die energietransitie, dat er geïnvesteerd wordt in die dienstverlening. Dat is natuurlijk echt een andere manier om, zeg maar, ook over de rol van Europa na te denken.
Voor een deel, zegt Ben, ja, dat hebben we eigenlijk binnen de energiesector ook best wel enigszins gedaan, ook in het verleden, omdat daar bepaald soort parameters waren die we belangrijk vonden en niet helemaal aan de markt zomaar overlieten. Maar dat is natuurlijk wel interessant, want je hebt dus een aantal waarden die je eigenlijk van tevoren heel helder op het netverlies moet hebben. En van daaruit ga je kijken naar eigenlijk wat verschillende partijen daarbinnen kunnen doen. Hè? Dus die binden zich eigenlijk aan die afspraken. Ja, en ik denk dus dat je een bepaald niveau van controle moet je dus inderdaad vanuit die start, vanuit Europa, dus inderdaad wel neerleggen. Hè? Dus, maar dat is echt architectuur dan eigenlijk. Ja, architectuur van. Maar architectuur inderdaad goed over doordenken van wat is daarin cruciaal, wat is de minimum architectuur waar je aan moet voldoen, die ook verankerd in de wetgeving. Precies. En die moet je ook zorgen dat die per deelstaat per lidstaat in Europa niet compleet verschillend doet, want het moet wel compatible blijven. Maar tegelijkertijd weer met vrijheidsgraden, zowel voor de burger. Als op nationaal niveau. Die zeggen van dit vinden wij. Dus is dat een. Mark, als we het nu zo op een rij zetten, dus het is een architectuurvraagstuk van die digitale ruimte, ook in relatie tot energie. Is dat. Dat zelfbewustzijn van Europa in deze zin, is dat ook iets wat de laatste jaren is doorgebroken, ook bijvoorbeeld ten opzichte van big tech? Dat denk ik wel. Ik weet niet zeker of het iets is van de laatste jaren of al langer zo is, want het is wat nu op digitaal gebied gebeurt, is denk ik iets wat misschien op energiegebied al eerder. Ja, precies, dat zeiden we net, ja. Waarbij je natuurlijk kijkt naar, hoe willen we dat het systeem eruit gaan zien? En Europa is natuurlijk altijd al een structuur of een manier van werken geweest. De Europese manier van werken is altijd al geweest. Wat moeten we echt op Europees niveau vastleggen? Wat kunnen we overlaten aan landen of aan lagere overheden? En ik denk dat we, als je kijkt naar het Green Energy Package en energiebeleid, dan hebben we daar eigenlijk aan de ene kant door wetten en bijvoorbeeld verplichtingen op het gebied van duurzame energie vast te leggen, leggen we de lat heel hoog voor landen om te investeren in innovatie en een verandering van het energiesysteem. En dus leggen we de hoofddoelen vast en laten we aan landen over hoe ze het zelf kunnen doen. Maar willen we daar binnenin dan weer bijvoorbeeld op detail vastleggen hoe de netwerkbeheerders over de grens heen communiceren om te zorgen dat elke minuut de voorzieningszekerheid gewaarborgd is. En ik denk dat we zijn eigenlijk continu bezig op die twee niveaus te werken. En ik denk dat dat nu ook zo is als het gaat bijvoorbeeld over privacywetgeving of cybersecurity. En tegelijkertijd proberen we ook op een nieuwe manier te werken in digitalisering door heel veel in projecten te investeren waarin we netwerkbeheerders en leveranciers en consumenten bij elkaar brengen om te testen hoe die nieuwe markt eruit kan zien. En door die dialoog tussen die twee, aan de ene kant de innovatie vooruit te brengen, maar aan de andere kant ook te zorgen dat er een gezamenlijke beweging is richting een nieuw energiesysteem. Daar is dus elke keer de uitdaging, hoe zorg je dat het wel vooruit gaat, hè, maar, en dat de laadbloeiers meeneemt, maar tegelijkertijd zorgt dat het een systeem is waarin iedereen later een rol kan doen. En die interoperabiliteit te waarborgen. Nu lijkt me het helder dat zo'n transitie, zeker waar het gaat ook om de innovatie die daarbij nodig is, haast ondoenlijk is zonder voldoende kapitaal. Dat heeft Big Tech in, laten we zeggen, die hebben echt hele grote zakken. Hoe schatten jullie dat in? Dus heeft Europa hier een taak? Dat is ook in de discussie rond bijvoorbeeld 5G, is dat aan de orde geweest? Moeten we niet een Europees alternatief ontwikkelen door bijvoorbeeld Nokia daarmee in te staat te stellen? Gaat het om bescherming van, zodat je het zelf kunt ontwikkelen? Of gaat het om extra subsidie? Hoe krijg je voldoende slagkracht om het van de grond te tillen, zodat je niet door hele
rijke marktpartijen hier gedicteerd. En want het is niet alleen maar, het zijn niet alleen maar je afspraken. Er zit toch ook een stukje techniek bij. Ja, Kijk jij, ik denk dat het wel voor een groot deel afspraken is. Misschien voor een iets minder. Misschien dat je nog bepaalde componenten dat je daarvan kan denken. Hè? Dus dat doen we centraal. Maar als je afspraken neerlegt over hoe een consument onder controle kan komen van zijn of haar data. En die kan die data delen met een derde partij. En we besluiten met 500 miljoen Europeanen, dat is met Google. Oké, en dan besluiten we dat met 500 miljoen Europeanen iedere keer opnieuw. Wij delen onze data met Google. Maar op het moment, dan zou je kunnen beargumenteren, dan zijn we nog steeds soeverein. Maar dan moet wat schrijf je eigenlijk hen voor? Wat voor soort product ze. Welk product ze ontwikkelen, dat is aan Google zelf. Hè, wat zij precies doen met die data, dat is aan Google zelf. Maar op het moment dat wij dat op één manier organiseren, dan zijn we opeens een hele grote markt. En dan wordt het dus interessant voor Google om diensten te ontwikkelen, om ons te helpen, hè, om al die apparaten te beheren, zeg maar, rondom in en rondom ons huis, onze auto in relatie tot onze slimme meter. Dat soort diensten, die kan Google met de met het kapitaal dat zij hebben, zouden zij heel goed kunnen ontwikkelen voor ons. Maar dat moet dan wel op basis van onze regels en dat die consument wel soeverein is over zijn of haar data. Okay. Ja. Dus jij ziet het gewoon vanuit eigenlijk omdat we gewoon een hele interessante markt zijn. En je zegt van je krijgt alleen toegang wanneer je aan die regels onderwerpt. Ja, ik denk dat in de basis, dat zou een hele goede uitgangspositie zijn. En dat je dus vermijdt dat die bedrijven voor de lock-in van die klant kunnen gaan. Ja. Dus, dus dat er geen interoperabiliteit tussen verschillende oplossingen bestaat. Ja. Maar ik denk wel dat je daar wel een dilemma aansnijdt. Ten aanzien van hoe kun je zorgen dat inzet. Je moet met elkaar de goede afspraken maken waar liggen de interfaces en hoe kun je zorgen dat er interoperabiliteit is zodat er daadwerkelijk concurrentie is. Ik moet even dat woord uitleggen. Er zitten hier kijkers die ik ken het nauwelijks, dus leg het even uit. Dus neem even als voorbeeld weer die slimme thermostaat. Dus je kunt een Google Nest hebben, je kunt een Tone hebben. In principe zijn dat gescheiden ecosystemen. Als je nou regels definieert over datastandaarden of hoe krijg je toegang tot die data, et cetera, dan kan één partij, kan even onafhankelijk of jij die Google Nest hebt of die Tone, die kan toegang krijgen tot jouw data zonder dat die weet wat voor thermostaat je hebt. En daarmee heb je een bepaald niveau van interoperabiliteit georganiseerd en heb je dus niet twee gescheiden silo's. Dus interoperabiliteit is altijd alweer bedoeld om silo's met elkaar. En dat kan op allerlei verschillende niveaus. Onder bepaalde afspraken en voorwaarden. Ja, dus digitale identiteit is belangrijk daarin. Ja. Maar datastandaarden zijn daar belangrijk in. Cybersecurity afspraken zijn daar belangrijk in. Dat zijn dus bijvoorbeeld ook die accu's op een elektriciteit. De aansturing van de auto, ten aanzien van dat het niet zo is dat je moet weten van welke auto zit er nu. Ongeacht of er een BMW misschien is of een Volkswagen. Ja, dat zou niet moeten uitmaken. Dat zich allemaal diezelfde standaard. Maar jij zag het dilemma. Wel qua investeringen. Want kijk, om die verduurzaming te krijgen, moet de consument echt geholpen worden. Die heeft straks inderdaad de zonnepanelen. Die moet straks ook nog met de batterijen thuis. Die auto die moet opgeladen worden. Of op het goede moment. Of ontladen worden als de technische kan de volgende stap bij de fabrikanten aanwerken. En de vraag is, wie gaat dat sturen? Dan krijg je dus de situatie, wie heeft daar inzicht in? Wie kan de consument daar de beste propositie doen? Zo simpel is het, de consument moet daar verleid worden. En anderzijds wil je niet hebben dat als degene dat succesvol is, dat hij de winner takes it all. Ja. Dat hij de enigste wordt. Precies. Dat is wat je bij de platforms hebt gezien. Ja, maar er moet wel veel geïnvesteerd worden. Dus er moet ook reëel zijn, dit gaat niet vanzelf. De beste voorwaarde om dat een beetje in de grip te houden is vanuit de architectuur naar te kijken wat zijn de dingen die je echt moet, waar de consument zelf grip op moet hebben, waar wel of niet interface zijn. At the end kun je ook erover nadenken, en ik weet niet hoe de commissie daar naar kijkt, maar ik zag dat in Amerika ook, dat ze nu vinden dat een van de bedrijven te groot wordt en gesplitst moet worden. Dat hebben ze natuurlijk in de energiesector in de jaren 80, 90, vorige eeuw ook gedaan.
Dan werd het ook te grote monopolisten. Want ze zeiden, dit is niet goed meer. En daar is dus door de Europese regering gezegd, door wetgeving, we gaan het netwerk losknippen van de productie en losknippen van degene die de levering doet en aan de consumenten dat doet. En daar hebben we dus een gereguleerd domein van gemaakt met aparte spelregels. Dat kun je pas op het moment dat je weet wat je wilt regelen en waar je precies bang voor bent. Maar dan moet weer de markt ontstaan. Nou, ik zeg niet dat het in de digitale wereld zal het vele malen lastiger zijn. Maar door goede wet- en regelgeving kun je wel ook in Europa zeggen wat mag je wel en niet combineren in één bedrijf. Omwille van ja, dat er wel een stuk concurrentie moet blijven. Nou, ja. Dat zijn zaken waar je over na kunt denken. Maar dan moet eerst de verduurzaming flink op gang komen. De innovatie waar Mark het ook over had. En daarna die innovatie in goede banen ja, leiden. Nou ja, dat was natuurlijk bij, laten we zeggen, bij Big Tech een van de denk ik drijvende krachten ook. Dat is enorm veel geld naartoe gegaan, ook in de opstartfase. Juist ook om eigenlijk die winner takes it all positie te krijgen. Hè. Dat was heel interessant voor investeerders om hen zo groot te maken, omdat je dan ook de hele markt hebt. Maar je wil niet naar die situatie toe. Maar je wil wel dat er investeerd wordt. Hoe kijk jij dan naar, Mark? Dit dilemma. Ik denk dat is inderdaad een dilemma. Aan de ene kant, en zoals Maarten zegt, wil je een interessante markt creëren op Europees niveau waar de data rijkelijk vloeit, zal ik maar zeggen. En ook toegankelijk is voor iedereen die daar iets nuttigs mee kan doen. Hè. Dus als ik als consument zeg, ik wil mijn data aan Audi geven. Want zij kunnen mij een interessante aanbod doen met mijn elektrische auto die met mijn huis combineert. Of ik wil mijn data aan Eneco geven. Omdat ik denk dat zij beter mijn zonnepanelen op het laden van mijn auto kunnen aansluiten. Dan zou ik die keuze moeten hebben. Maar, en dat dan in heel Europa. En dan zou het voor Eneco of Audi of wie dan ook makkelijk moeten zijn om bij die data te komen. En daar zijn we nog niet. Dus daar moeten nog stappen gemaakt worden om die data-infrastructuur beschikbaar te maken. En daar zijn we op Europees niveau druk mee bezig met dataspaces en die infrastructuur creëren. En daar ook bij te kijken over de sectoren heen. En het idee is dat je daar... Natuurlijk hebben bedrijven zoals Google en Facebook hele diepe zakken. En ja, dat zijn natuurlijk de grootste bedrijven ter wereld, dus die hebben de diepste zakken. Maar als je daar bedrijven tegenover zet, zoals Europese energiebedrijven of Europese autobedrijven, die hebben natuurlijk ook diepe zakken en die kunnen ook innoveren. Dus die kunnen daarmee concurreren. En je ziet dat in de energiemarkt, al die bedrijven zijn eigenlijk aan het kijken naar wat kunnen wij voor intelligente diensten aanbieden. En ik denk wat Maarten daar zei, als je kijkt naar de verdere toekomst, dan is het nog wel interessant. Want dan wordt het misschien niet meer alleen maar energie, maar ook mobiliteit vanwege de auto. Misschien veiligheid thuis en slimmer huis, wat ook veiliger is. Dus hoe kun je al die diensten gaan combineren op een manier dat de consument er echt iets aan heeft? Want natuurlijk, niet iedereen wil druk bezighouden met de energietransitie. Sommige mensen zijn veel meer geïnteresseerd in veiligheid thuis of is mijn auto op tijd opgeladen. Maar al die dingen kunnen wel bijdragen aan de energietransitie als je zelfs een goede dienst verpakt voor een consument. Ja, nou ja, ik zeg het liefst niet, ook in de zin, je wil eigenlijk als consument überhaupt niet te veel hoeven nadenken over allerlei dingen. Hè. Dat is ook nogal eens een vergissing geweest in het verleden. Van, ja, ik wil eigenlijk gewoon tijd overhouden om, ook zelf, hè, ik wil gewoon een goed boek lezen. Ik wil me niet eindeloos gaan verdiepen in allerlei vraagstukken, want ik denk, is er nou niet gewoon een betrouwbare partij, een bondgenoot die dat voor mij oplost? Hè? Dus die in plaats van dat ik me ook daar allemaal zorgen over moet gaan maken. Om dan over, laten we zeggen, de besliscapaciteit van mensen nog maar niet eens te hebben. Hè? Ja. Maar dan moet je dus, denk ik, de beste garantie voor de consument om vertrouwen te hebben in een partij die een dienst aanbiedt, is zorgen dat ze de keus hebben. En dat ze zelf kunnen beslissen en dat ze denken, oké, dit vind ik prima, die doet het goed voor mij. En als het mij niet bevalt, kan ik ergens anders heen. Dus toch de keuzevrijheid creëren in een markt waarin die bedrijven ook eerlijk met elkaar kunnen concurreren. Oké, vroeger had je dan het vertrouwen in een nutsbedrijf. Hè? We moeten gaan afsluiten. Misschien nog een laatste
vraag ook we hadden het hier al over leefbaarheid en volhoudbaarheid van het digitale universum. Dat is een motto ook van het thema digitale duurzaamheid. Als we nou even terugkijken ook naar het gesprek dat we met elkaar gevoerd hebben. We hebben het over die leefbaarheid, volhoudbaarheid. We hebben het ook over Europese waarden gehad. Wat zou jij, of eigenlijk ieder van ons, maar ik wil beginnen bij Maarten. Wat zou je Europa willen meegeven waar het gaat om de toekomst rond de energietransitie? Ja, dus help ons om die afspraken goed te kunnen maken en die interoperabiliteit te organiseren. En de snelheid, en ik denk de behoefte aan snelheid die iedereen hier heeft. Ik denk dat belangrijk is dat Europa ons daarmee helpt. En het hoeft dus niet altijd wetgeving te zijn, dat moet er uiteindelijk wel komen. Maar ook gewoon heel veel het organiseren van initiatieven die jij net noemde. En wat het over leefbaarheid of volhoudbaar, wat staat daarbij wat jou betreft op het spel? Ik denk een goede duurzame invulling van de energietransitie. Dat denk ik. Hè? Ja, ik denk dat we heel veel kansen gaan missen als we dat niet, goed doen. Oké, dankjewel. Ja. Nou, ik denk dat de energietransitie maakt dat de consument er veel meer betrokken wordt en veel meer een actieve speler gaat worden, maar hopelijk wel goed geserviced door diensten die hij of zij inkoopt. En dat er een unieke kans is, ook voor Europa, om die verduurzaming, die energietransitie te combineren met de digitale wereld en een nieuwe settings te creëren, nieuwe frameworks te creëren, om die twee werelden goed bij elkaar aan te laten sluiten, maar ook goede voorwaarden creëren dat de consument daar enerzijds goed gebruik van kan maken, maar anderzijds zijn belangen en zijn privacy goed gewaarborgd is. En die twee werelden, daar moet je goede standaarden, goede afspraken voor maken. En ik denk dat we juist daar nu de komende jaren bij uitstek geschikt zijn om die twee werelden duurzaam bij elkaar te brengen. Ja, Mark, je hebt de verzoeken gehoord. Wat is jouw ideaal? Waar wil jij zijn over 5 jaar met dit dossier? Ik zou graag zien dat we over 5 jaar ik kan me eigenlijk vooral aansluiten bij wat Ben en Maarten zeiden. Ik zou graag zien dat we over 5 jaar op Europees niveau een digitale infrastructuur hebben, zeg maar, op basis van afspraken waarbij duidelijk is wie toegang heeft tot welke data. Toen viel Leijnerts. Ai, dat is nou spijtig. Dat wie daar toegang toe heeft en iets intelligents kan aanbieden aan de consument. Of dat die consument zichzelf kan organiseren met een groepje om zijn data te delen en daar iets intelligents mee te doen op wijkniveau bijvoorbeeld. En dus ja, zo'n digitale infrastructuur en natuurlijk een bloeiende markt waarin energiebedrijven concurreren met databedrijven, concurreren met autoleveranciers of autoverkopers. En misschien nog wel andere bedrijven, zoals hypotheekverstrekkers, verzekeraars, noem maar op. Dat je nieuwe partijen ziet in die energiemarkt, doordat die data beschikbaar zijn. Denk je dat misschien als laatste, dit gaat natuurlijk een lieve cent kosten, ook van de consument zelf, wanneer die omschakeling moet maken, bijvoorbeeld een elektrische auto moet kopen, ik noem maar wat. Dat thema van sociale ongelijkheid begint binnen Europa ook steeds uitdrukkelijker ook tevoorschijn te komen. Denk ook aan de hele beweging in Frankrijk, de gele hesjes, maar we zien het ook in de hele opkomst ook wel van populistische partijen. Denk je dat hier voor individuele landen of regeringen een taak om laten we zeggen, de burgers die wat minder goed bedeeld zijn te helpen bij deze transitie? Of is dit ook een Europese opdracht? Ik denk dat dat eigenlijk op alle niveaus is. Het is een verantwoordelijkheid voor Europa. Wat we bijvoorbeeld doen nu met het in het Engels het Recovery Fund, de Next Generation EU, die 750 miljard die door Europa opgehaald wordt, zeg maar, en voor de landen beschikbaar is om uit te geven om uit de crisis te komen. Daarvan gaat meer naar
de landen die zwaar getroffen zijn. En daarvan moet ook 37% in de energietransitie of in de Green Deal geïnvesteerd worden. Daarnaast hebben we instrumenten zoals het Just Transition Fund, waarbij we specifiek kijken naar regio's, bijvoorbeeld die afhankelijk zijn van hele zware industrie of kolenmijnen, om te kijken hoe je in die regio's de economische structuur kunt veranderen. Dus ik denk dat we daar op Europees niveau de dialoog, de ondersteuning moeten organiseren. Het is natuurlijk aan die landen zelf om met goede ideeën te komen. En dan zijn daar ook regio's, steden die samenwerken op Europees niveau, die heel veel van elkaar kunnen leren. Op het gebied van hoe je zo'n transitie maakt. De transitie die is nu in Polen met die kolenmijnen doorgaan. Zoals Frans Timmermans vaak zegt, dat is niet de eerste regio die dat doormaakt in Europa. Dus we kunnen veel leren van, zeg maar van Kerkrade en Sittard of van Noord-Engeland. Alhoewel daar misschien niet het beste voorbeeld is van een succesvolle transitie. Maar dus die uitwisseling en die hulp op Europees niveau kan zeker helpen. Maar het is natuurlijk wel ook op nationaal niveau en op lokaal niveau dat het opgepikt moet worden. Oké, okay. Goed. Nog een hele klus, lijkt me zo. In ieder geval veel te doen komende jaren. Ik wil jullie hartelijk danken voor dit boeiende gesprek, waar ik ook zelf vaak om allerlei nieuwe ideeën kreeg, waar ik me doorgaans ook niet zo mee bezighoud. Dus hartelijk dank daarvoor en wellicht tot een volgende keer. Graag gedaan. Ja.